Onbekende dode vrouw in Westdorpen na 3 jaar geïdentificeerd. Vrouw blijkt een Française en is zeer waarschijnlijk omgebracht door haar echtgenoot. En verder in deze Zeeland nu. Minister om de tafel met Zeeuwse bestuurders. En onverwachte winnaar kan het nog niet geloven. Goedenavond. Er is een eind gekomen aan een mysterie rond een dode vrouw die 3 jaar geleden werd gevonden in een weiland in Westdorpen, doodgeschoten. Haar identiteit is eindelijk bekend. De vrouw blijkt een 57-jarige Française afkomstig uit de buurt van Duinkerke. De Franse politie vermoedt dat ze door haar echtgenoot om het leven is gebracht. En het is die echtgenoot die nu voor de oplossing van het onderzoek zorgt. Haar echtgenoot overleed aan een medische oorzaak. In zijn woning is het pistool aangetroffen wat matchte met onze kogel. Er zijn dadersporen op en bij het lichaam aangetroffen. Die wijzen ook allemaal zijn kant op. En er zijn nooit aanwijzingen gevonden dat er een derde bij betrokken was. Dus het enige is wat we nu niet meer kunnen doen is het hem zelf vragen. Vandaar dat we zeggen dat het hoogstwaarschijnlijk de dader is. De zaak kreeg in 2019 veel aandacht en het Openbaar Ministerie loofde een beloning van €15.000 uit voor de gouden tip. Dit leidde allemaal niet tot de oplossing van het onderzoek. De vrouw kreeg uiteindelijk een naamloos graf op een begraafplaats in Terneuzen. Had u gedacht dat het ooit nog goed zou komen? Nou, ik had er wel een hard hoofd in, maar de hoop is altijd wel gebleven. Want ja, je wil natuurlijk iemand terugbrengen bij zijn familie. En dat is ook voor het TGO-team, het team wat zich met de zaak heeft bezighouden, altijd de motivatie geweest om door te zetten in deze zaak. De vrouw ligt nog altijd begraven in Terneuzen. Of haar naam bij het graf komt of dat ze mogelijk naar Frankrijk wordt verplaatst, is nog niet duidelijk. Kernenergie kan een grote rol spelen wanneer we onafhankelijk willen zijn van olie, kolen en gas. Dat is de conclusie van een rapport dat minister Jette van Klimaat en Energie heeft laten opmaken. En Jette kwam vandaag in Middelburg vertellen wat dat mogelijk voor Zeeland kan betekenen. Zeeland wacht met smart op een beslissing uit Den Haag. In de troonrede werd kernenergie benoemd. Het kabinet richt zich op een snelle verduurzaming van de industrie, op meer windenergie en groene waterstof en op een nieuwe rol voor kernenergie. Minister Jette gaf bij een vorig bezoek aan Zeeland al aan blij te zijn met het enthousiasme voor kernenergie in onze provincie. En dan hoop ik dat we snel met Zeeland samen tot concrete keuzes kunnen komen. Maar ik vind het heel mooi te zien dat de provincie en bedrijven hier al staan te trappelen om dat met ons samen te gaan doen. De roep om meer kernenergie klinkt al een tijdje en is sinds de gascrisis alleen maar luider geworden. Volgens een onderzoek van Omroep Zeeland vorig jaar ziet ook een meerderheid van de Zeeuwen een tweede centrale wil zitten. Alleen met zonnepanelen en met de turbine, ja, dat halen wij niet. Wij kunnen niet zonder, want we kunnen niet zeggen het waait even niet op de Noordzee. En dan dan hebben we geen stroom, dus dat werkt niet. Een scenario-studie van adviesbureau Witteveen en Bos concludeerde onlangs dat kernenergie een grote rol kan spelen om onafhankelijk te worden van fossiele brandstoffen. En door CO2-neutraal energie op te wekken de klimaatdoelstellingen beter gehaald kunnen worden. Maar, zo geeft het rapport ook aan, het duurt minstens 10 jaar om een centrale te bouwen en kost veel geld met een risico op flinke budgetoverschrijdingen. Daarnaast is er ook nog steeds geen structurele oplossing voor het kernafval dat duizenden jaren gevaarlijk blijft. En op het Dijkplein in Middelburg staat politiek verslaggever Pim van den Bergen. Pim, minister Jette sprak dus vandaag met een aantal Zeeuwse partijen over kernenergie in Zeeland. Hij gaf ook een lezing, maar hij is na afloop pijlsnel afgevoerd in een auto zonder de pers te hebben gesproken. Is nu al wat meer duidelijkheid wat de plannen zijn? Nou ja, we moeten het dus doen met mijn interpretatie van zijn lezing of speech. Wat daar in belang voor Zeeland was inderdaad dat er overleg was geweest met de provincie en een aantal gemeenten over eventueel een plek in Zeeland voor die eventuele nieuwe kerncentrale. Maar ja, het was een goed gesprek volgens Jette, maar of daar inderdaad iets uitgekomen is, dat is niet duidelijk, want er zitten nog heel veel mitsen en maren aan. Maar is nu wel duidelijk wanneer er wel duidelijkheid komt?
Ja, we lopen inmiddels elke keer achter de feiten aan en denken van nu gaat het gebeuren. We moeten ons vasthouden aan iets wat een half jaar geleden gezegd is. Er zou in de herfst een brief komen waarin meer duidelijkheid zou komen. Nou ja, zoals je weet, de herfst loopt officieel tot 21 december. Dus nog even wachten dan maar. Pim, dankjewel. Medewerkers van Natuurmuseum Naturalis, Rijkswaterstaat en Universiteit Utrecht hebben de dode vinvis bij Westkapelle geruimd. De vinvis spoelde gisteren dood aan op de Westkappelse zeedijk en trok veel bekijks. Het 14 ton wegende karkas werd in stukken gesneden en in containers afgevoerd, maar er komt geen onderzoek naar de doodsoorzaak. Nee, dat gaan we niet doen. Er is geen opdracht gegeven voor onderzoek. We nemen slechts een heel klein beetje samples mee voor onszelf, nog wat dingetjes, DNA en zo. Maar we gaan geen onderzoek doen, er komt geen onderzoeksrapport van. Van de 14 meter lange vinvis worden alleen 2 ruggenwervels en een schouderblad onderzocht door de universiteit. De maandag na het kustmarathonweekend, dat is voor honderden deelnemers een dag waarop het lichaam weer moeizaam op gang komt. Het was wel eventjes lastig uit bed komen. Ik heb nog een heel klein beetje spierpijn, dus ja, ik voelde me net een oude man eigenlijk. Als ik vannacht uit bed kwam, dan denk ik van nou, ik heb er bijna een rollator nodig. Maar een beetje op gang komen, dan wordt hij iets soepeler. Maar het heeft wel een paar dagen nodig. De trap is wel echt een uitdaging vandaag. Ja. Hoe voelt dat als je de trap afloopt? Nou, pijn in je bovenbenen, Achillespees, enkel, van alles. Ja. Pijn. Je had wat last van je kuiten, wat voel je precies? Dat is eigenlijk heel vol zitten. Ja, gewoon spierpijn als je een inspanning hebt geleverd de dag erna. Ik hoop dat het morgen ook nog een beetje mee zal vallen. De benen wilden niet meer zoals ik zelf wilde en de snelheid ging er helemaal uit. Moet je dan wel doorgaan, is dan de vraag, hè? Ja, je wil gewoon die finish halen, dus... Was het de moeite waard? Ja, absoluut. Ik heb er erg genoten dit jaar en ik ga hem denk ik volgend jaar gewoon weer lopen. En dan de winnaar van de kustmarathonwedstrijd zaterdag voor de hardlopers, Danny Huibrechtse uit Westkapelle. Hij is piloot en kwam nooit verder dan de 63ste plaats. In 2008 eindigde hij zelfs op plek 325, maar zaterdag klopte alles en won hij. De piloot kan zelf nog amper geloven dat hij echt de kustmarathon heeft gewonnen. Beetje bij beetje begint het te landen, maar nee, het is nog altijd best onwerkelijk. Nagenieten met een wandelingetje langs de Westkappelse Kreek met op de achtergrond het parcours dat hij zo glorieus aflegde. Danny Huibrechtse werd zaterdagmiddag de verrassende winnaar van de Zeeuwse kustmarathon en werd overspoeld met reacties. In de berichtenlijsten kon ik een heel eind naar beneden scrollen voordat ik het eerste berichtje had, te pakken had om te antwoorden. En ik denk dat ik gisteravond zo'n beetje de laatste pas terug beantwoord heb. Dus vandaar. Ja, het is wel gelukt om iedereen te beantwoorden. Ik geloof het wel en zo niet dan bij deze mijn excuses. Het is opvallend dat iemand die nooit verder kwam dan de 63ste plaats en in 2011 een tijd van boven de 4 uur liep, nu wint. De verklaring van Huibrechtse is simpel: meer trainen. Bij mijn laatste marathon, of laatste kustmarathon in 2019 was dat helemaal nog niet het geval. Toen begon dat eigenlijk pas. En er zijn steeds meer trainingen in de week bijgekomen tot wat ik nu doe, zo goed als elke dag wel trainen. Ja, daar zijn ze weg! Hij stond dus op en top voorbereid aan de start. Al begon Huibrechtse niet helemaal uitgerust aan zijn marathon. Dat heeft alles te maken met zijn baan als piloot. Ja, als je 2 keer op en neer naar Amerika moet vliegen in de week van tevoren, dan kan dat de rustmomentjes wel wat beter zijn inderdaad. Ja, weten ze in de luchtvaartwereld al dat de piloot Danny heeft gewonnen? Nou nee, ik werk voor een Luxemburgse maatschappij. Dus ja, in Luxemburg leeft de Zeeuwse kustmarathon net iets minder dan dat hij in Zeeland leeft. Want hier is Huibrechtse in één klap bekend, ook door de manier van winnen. Zijn achterstand op koploper Luc Metselaar uit Utrecht was bijna 6 minuten. Maar in de laatste kilometer ging Huibrechtse er toch nog voorbij. Precies de plaats waar het tegeltje komt te liggen. Dus dat was wel heel mooi eigenlijk, ja. Maar dat was niet zo gepland. Nee, en dan loop je de Langstraat in en dan hoor je al dat gejuich. Wat doet dat met je? Ja, het is wel heel bijzonder, ja. Omdat ik natuurlijk niet gewend ben om veel te winnen. Ja, eigenlijk helemaal niet. En nu win je in één keer de grootste wedstrijd in Zeeland. Dus dat is wel ook even wennen en heel bijzonder dat je dat mee mag maken.
Een heerlijke nazomerdag was het vandaag in Zeeland. Het werd 17 tot 18 graden bij een matige wind uit het zuid tot zuidwesten. En dit heerlijke nazomerweer, dat houdt nog even aan. Morgen en overmorgen schieten we weer over de 20 graden. Na woensdag dan wordt het weer kouder, maar het blijft wel overwegend droog. En tot zover deze Zeeland Nu. Meer Zeeuws nieuws, alle ins en outs van het Kustmarathonweekend bijvoorbeeld, is te vinden op onze site. Nog een fijne avond.